Dit is de eerste keer dat je springt? 17. 17e keer al. En wat is er zo mooi aan? Ja, gewoon lekker. Word je herboren. Ja. En het is een stukje traditie van Buren. Dus dat mag ik gewoon een meiden maar. Dus je springt elke keer hier? Ah, kan wel, ja. Dus je bent er helemaal klaar voor? Of, Helemaal. dat waar valt mij, joh, toch net? Het is heerlijk. Sintjeskind. Drink. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. In het begin even fris, maar als je een stukje onderweg bent, ach, koud is het wel, maar het viel me toch nog een beetje mee. Ja. Het is wel te dwaan, joh, toch net? Ja, beslist hoor. Ja, zeker. En de temperatuur buiten is natuurlijk 8, 9 graden, dat scheelt ook al een stuk in vergelijking met andere jaren. Ja, en de watertemperatuur is fris, maar nogmaals goed te doen. Nou, maar gauw aan de chocolade maken, net? Ja, beslist hè. Het is natuurlijk een mooi fris begin van het nieuwe jaar. Absoluut. En voor jullie en de luisteraars, de allerbeste wens. Heerlijk. En nou? Ja, het kan nog een keer, maar... Nog een keer. Ja, nee, dat is echt fantastisch. Ja, En nou aan de chocomel van het bier. choco. Gaan we choco. Bier heb ik genoeg hoor. Beste wezen van nou hier. Hetzelfde. En jij Mac. Ja. Beste weesje. Verrassend dichtbij. RTV